Baan 5 voor Daphne Schippers. Ze is bezig aan een missie. Ze wil haar start perfectioneren en hier de wereldindoortitel over 60 meter pakken. Eerst kwalificatie afdingen voor de halve eindstrijd en dan de finale. Stap voor stap. Maar Schippers verschijnt hier ten tonele als de snelste vrouw in de wereld over 60 meter met 7-0-0. In deze tweede serie heeft zij wel degelijk goede concurrentie. Wat naast haar in 4 de Amerikaanse Tori Bowie. Dit indoorseizoen nog niet zo snel, maar in de buitenlucht over 100 meter wel sneller dan Schippers. Concentratie bij de 2. Schippers is al zo'n 11 dagen in de Verenigde Staten. Ruim van tevoren afgereisd vanwege een fotoshoot. Dus vanwege commerciële verplichtingen. Maar ook om goed te acclimatiseren. Alles staat in het teken van hernieuwd succes. De start. Geen risico nemen. Rustig van ronde tot ronde door. Set. Vertrokken vanuit baan 5. De start kon veel beter. Tori Bowie had een aardige start. En dan Schippers natuurlijk met die laatste meters. Ze zet bij. En wint hier de serie met 7-13. Winnen, daar gaat het om. En ook in het hoofd. En vandaar dat het noodzakelijk was om Bowie op die laatste meters te tippen. Ja, dit ging niet heel geweldig. Voor haar doen dan. Gemeten naar absolute normen. En dat is hier wel duidelijk. Bowie heeft een paar meter voorsprong. En dan Schippers, als ze eenmaal los is eroverheen. En is het verschil op de finishstreep 200ste in het voordeel van de regerend Europees indoorkampioen over 60 meter. Schippers 7-13 seriewinst. Tori Bowie tweede met 7-15. En Laverne Jones Ferret. Wordt op ruime afstand derde met 7-27, maar is daarmee ook automatisch door naar de volgende ronde. Schippers kan de spikes uittrekken en zich opmaken voor...